Martijn, voor degene die... Hallo, hoe gaat het? Ja, goed. Ja, hartstikke goed. Na 2 jaar terug op Bonaire. Ja, weer terug op Bonaire met nou ja, vervolg van ons project. Hè. Dus hartstikke trots dat we hier in het Terre Marmer Museum mogen staan met onze expositie vandaag. Iedereen kon je zien met een soort bril erop en bewegingen doen. Wat was je mee bezig? Ja, we hebben natuurlijk destijds de Hilma Hoeker helemaal in 3D gezet. En ook nog een aantal andere wrakken. En we hebben natuurlijk de Hilma Hoeker in deze bril geprojecteerd. Hè. Dus je kan er omheen lopen, je kan er doorheen lopen. Maar daarnaast dachten we ook dat want die bril dat is nog een beetje een prototype natuurlijk. Dus wij dachten het is ook wel leuk om toch ook wat te maken wat de mensen hier kunnen zien. En wat je gewoon, ja, waar je dichtbij kan komen en waar ook niet zo'n ingewikkelde VR-bril voor nodig is. Dus wat we gedaan hebben is uiteindelijk ook een tentoonstelling gemaakt van een aantal wrakken. Die allemaal met photogrammetry zijn gemaakt. Dus met duizenden foto's weer opgebouwd. En daar hebben we dus ja, schilderijen van gemaakt. Met informatie erop en met ja, ook wat geschiedenis over de wrakken. En ja, waar ze liggen, de diepte waarop ze liggen. Hoe je erop kan duiken. Maar ook een stukje over de techniek van photogrammetry. We hebben een film gemaakt. En die film die speelt hier ook. En ja, we zijn heel blij dat het mogelijk is gemaakt ook. We zijn gesponsord door het Prins Bernhard Cultuurfonds Caribisch Gebied. Dus ja, dat is voor ons een prachtig project. We zijn super trots dat we hier mogen zijn. Op het mooiste eiland van de wereld. Dus we hebben een aantal wrakken gemaakt. We hebben de Hilma Hoeker. We hebben Our Confidence. Dat is een schip wat in de Tweede Wereldoorlog nog vluchtelingen heeft rondgebracht. Naar Bonaire is gekomen met een van de grote stormen hier ook nog een belangrijke rol heeft gespeeld. En is gezonken bij Harbour Village, bij Eden Beach. En dat schip is helemaal uit elkaar gevallen. Dat is een prachtig wrak. Dat is een houten schip. Een houten schip, ja, maar het hout is helemaal weg. Dus het metaal ligt er nog. En dat is een heel mooi model geworden. We hebben de tugboot bij Eden Beach. Er ligt een hele mooie tugboot op zijn kant. Dat is ook een mooi model. En we hebben La Machaca. En dat is eigenlijk het wrak wat, ja, daar zijn wij allemaal wat te jong voor. Maar dat wrak dat heeft vroeger ook nog een belangrijke rol gespeeld in een speelfilm, Duel in de Diepte. Met Rutger Hauer. En daar hebben we ook een model van. En we hebben het Anker van Karpata. En daar hebben we een groot koraalveld omheen ook helemaal in 3D gezet. En dat is bijzonder, want als je dat nu nog een keer zou doen en over een paar jaar nog een keer, ja, dan krijg je dus ook te zien hoe dat koraal zich heeft veranderd. Of het verbeterd is, of dat de koraalziekte het verslechterd heeft. Dus dat zijn allemaal modellen die we hebben gebouwd de afgelopen jaren.